om aan jullie te laten zien wat ik dus net heb besteld en heb ontvangen. Dat is Alice in Wonderland. Dus dit deck. En daar ben ik heel erg blij mee. Want ja, ik vind het een hele mooie tekenaar. Sowieso is het deck van Lucy Cavendish. En degene die het heeft getekend is van Jasmine Beckett Griffith. Ik heb daar iets mee. Want, ja, zoals je ziet heb ik ook wel eens het schaduw en licht gekocht van haar. En Orakel van de Verandering heb ik ook van haar gekocht. Ook van dezelfde tekenaar, dus Jasmine. Geldt voor de vampiers. En dit is dan een ander deck, wat ook van Lucy Cavendish is, alleen niet dezelfde tekenaar. Maar, nou, ik zag dus bij Ali Tarot. Daar had ze ineens in de flits lieten zien kaart nummer 21, waarvan ik dacht van, oh, nou, daar ben ik ook heel erg benieuwd naar. Dus dat kwam dan terecht in de maandlegging die zij altijd doet. En ik zag het, die kaart, en ik was gewoon helemaal weg van, ja, meteen van dit deck. Dus ik ga hem dadelijk unboxen. En dan kunnen jullie het meteen even meekijken. Of je het ook een heel leuk deck vindt, net als dat ik vind. Nou, daar heb je hem. Alice in Wonderland. Kijk, leuk. Dan ga ik hem unboxen. Even kijken of ik hem open krijg. Dat is altijd weer even een dingetje. Dat is altijd heel stevig. Ja. Nou, ziet er weer heel mooi uit. Het is een goed doosje. Lekker stevig. Niks mis mee. Grote kaarten. Hier staan. Dat denk ik. Even openmaken. Ook ja, glanzend. Als ik het zo zie. Deze is dus van Lucy Cavendish. En weer met dezelfde tekenaar. Jasmine Beckett Griffith. Nou, er zit een papiertje bij. En een boekje natuurlijk. Een heel mooi boekje. Kijk. Met alle uitleg. Natuurlijk in het Engels. Ja, maar eigenlijk heel veel vragen van wat kan je doen? En hoe kun je bepaalde leggings leggen? Daar beginnen ze eigenlijk mee. En dan gaan ze dus uitleggen van de kaarten. Eigenlijk moet ik wel dat zeggen dat er al heel veel al is geschreven over wat en wat moet ik doen en welke leggingen kan ik ermee doen. Nou, dan gaan ze dus beginnen met alle kaarten uit te leggen. Het is altijd wel jammer, ja, het kost natuurlijk meer geld, maar dat ze dat niet in het gekleurd doen, hè? Dat ze geen gekleurde plaatjes hebben. Dat vind ik altijd wel een gemis, als ik eerlijk ben. Ja, voor de rest is het wel weer goed uitgelegd. Dus alleen een beetje, de letter had misschien iets groter kunnen zijn en ja, meer interlinie. Als ik zo bekijk. Ja, voor de rest is het wel een stevig boekje. Nou, meteen even spieken hoeveel kaarten het zijn. Nou, 45 dus. Het zijn er 45 kaarten. Je ziet hier nog een stukje over de auteur. Dus degene die het gemaakt heeft. Oh ja, wat ze gemaakt heeft. Ja, dit is dus de tekenares. Die hier ook. En degene ja, die kaart heeft gemaakt. Lucy zelf. Ook een foto ervan. En ja, ook welke kaarten ze nog meer hebben gemaakt en zo. Kijk. Kijk. En die. Alleen een ander plaatje. Die ook. Die heb ik ook. Er zijn natuurlijk andere plaatjes. Oh, die heb ik niet. Dat is weer een andere. Dan gaan we nu kijken naar de kaarten. Nou, er zit er ook stevig in. En een plasticje erbij. Dat je weet dat het hartstikke nieuw is. Ja, dat voel je natuurlijk ook wel. En dan gaan we dus kaarten even allemaal uitleggen van 1 tot 45. Want er zitten dus 45 kaarten in. Wat dichterbij gehaald. Dan zie je het beter. Nummer 2. Hoe mooi getekend is het? Follow the White Rabbit, zoals in de film. De film met Johnny Depp vond ik echt geweldig.
met Alice in Wonderland. Ja, het is een beetje aan het plakken. Dus soms hoor je een beetje gekraak. Die kaarten die zitten nog een beetje aan elkaar. Falling, daar valt ze natuurlijk naar beneden. Nou, Becoming Braver. En nummer 6, Choices. Nummer 7, Investigate. 8 vond ik wel een hele typerende. Ik dacht van, oh ja, daar heb ik wel heel erg veel aan. Meestal zijn de kaarten altijd heel erg vrolijk en met alleen maar vrolijke boodschappen. Maar dit is ook wel, ja, dat je denkt van, nou, hier heb ik echt wat aan. Hè? Hier, do not drink poison. Dat zijn echt wel de leermomentjes. Nou, deze is ook super mooi, nummer 9. Dan hebben we nummer 10, follow your own good advice. Dus dan kan je echt alleen maar, ja, dan weet je eigenlijk zelf wat het beste al voor je is. Ja, die kaarten plakken als een idioot, om het zo maar te zeggen. Dus zo, je mist de kans. Net of ze net van de druk al vandaan komen, weet je wel. Nummer 11, changed in the night. Oh, nummer 12 is ook wel heel erg mooi. Lead the way. Lead the way. Nummer 13. All must have prizes. Alles heeft een prijs. Nummer 14. Clock time. En nummer 15. Message for a rabbit. Deze is mooi. A moment's regret. Grown up. Nummer 17. Nou, nummer 18 vind ik ook heel erg mooi. No need to fear. Moet je kijken. Wat een apart, ja, wat het is. Dan denk ik ook weer, is het een soort vis die zijn mond open heeft. En zit er dan weer een andere vis in die opeet. Wat is er aan de hand? Wat is er aan de hand? Doe. Ah, heel apart. Nou, nummer 19. Who in the world are you? Who in the world are you? Nummer 20. Keep your temper. Dus wees niet zo snel boos. Nou, deze die vind ik echt heel erg mooi. Dat is dus The Right Way. Kijk, met de prins. De kikker die nog net niet een prins is. Dan hebben we nummer 22. Set your course. Ja, dat is weer die kat hè, die erbij altijd bij die film is. We are all met here. Dat is ook een soort slogan uit de film. En nummer 24. Use your time well. Heel belangrijk. Deze is mooi. Wake up. Al mooie bloemen, allemaal getekend erbij. Super. Dan kaart 26. It's always tea time. Met Johnny Depp. En de hoedenmaker. Nou, Painting the Roses Red. Painting the Roses Red. En nummer 28. Nonsense. Een hele strenge. En dan 29. Find the lesson. En nummer 30. Law is not justice. Kijk eens wat ontzettend mooi getekend. Nummer 31. Believe. Believe. 32. Belong to your own dream. 33. I want to be a queen. Nummer 34. Impossible things. Nummer 35. Never jam today. 36. Shine bright like a candle. Kijk, dat lijkt wel een Van Gogh. Die tekening die hij heeft gemaakt met die maan en sterren. Dan Nature Communication. Ook een hele mooie kaart. Al zeg ik het zo, dit vind ik wel een van de mooiste kaartjes die erbij zit. 38. You are rare and free. 39. Uncertainty. En 40. Keeping up. Ook een hele mooie. Ze kijkt alleen een beetje, ja, een beetje
Van, oh, is die hoop er nog wel? Nou, dan hebben we er eentje met Bambi, nummer 41. Forget Who You Are. En Vitality. Oké. Manage to be glad. 44. You can go back to yesterday. En als laatste, Such a Curious Dream. Daar ben ik ook wel heel benieuwd naar, want nummer 21, die was dus gelegd voor de kreeft. En dat is dus the right way. Learning to create what you desire. Kijk, dat willen we maar even horen natuurlijk. Ja, het is toch geweldig getekend. Weet je wel, kroontje. Het wordt een prinses als ze wordt gekust. En hier ligt de brief al. Ja, ik vind het echt wel een hele mooie kaart. Dat was dus Alice in Wonderland, de kaarten. Dus nog even zo zien. Dit is het boekje. Laat ik ook even zien. En nou ja, natuurlijk het doosje waar het in zit. Een heel goed doosje. En hier zie je ook aan de achterkant zeg maar een afbeelding van de 4 kaarten die erbij zitten onder andere. Dus een orakelset en het heeft dus 45 kaarten. Ja goed, dit was het filmpje weer. Tot het volgende filmpje.